Dan was er ook nog een echter derby, gehoord het goed, een derby van de gemeente Echt. En daarvoor gaan we over naar cameraman Cor Bruisten in Sint-Joos. Slekker Boys die kwamen op bezoek in Sint-Joos. 2 ploegen dus uit de gemeente Echt-Zusteren en 2 ploegen die uitkomen in de 5e klasse D. Beide trainers waren enigszins tevreden over vorig seizoen, maar er zit waarschijnlijk voor beide ploegen ook nog wel meer aan het vaat. Zowel de trainer van Sint-Joos als die van Slekker Boys liggen de lat dit jaar hoger. We hebben heel veel blessures gehad door het seizoen heen. Wat wisselingen. We hebben heel snel terug moeten grijpen in de winterstop op de jeugdige spelers. En dat heeft later in het seizoen het resultaat gebracht. En ja, het is zonde dat dat gebeurd is, maar ja, ik denk dat hoofdzakelijk het grootste probleem was veel blessures in het begin. Nou, we hebben gewoon dezelfde groep gehouden. Boete, Stefan Laume, die is verkast naar Zusteren. En de rest is alles hetzelfde gebleven, alleen hebben we de inpassing van verschillende jeugdspelers erbij gedaan. Ik denk dat we er goed op staan nu. We hebben een jonge, frisse ploeg. We hebben 2 aanwinsten van buitenaf erbij gekregen. Dennis Dormans en Jeffrey Duikaerts. En ongeveer een 8 à 10 mensen uit de A-selectie zijn overgekomen naar de selectie van Slekker Boys. Ondanks een flinke portie inzet leverde het in de wedstrijd weinig kansen op. En na 90 minuten was Slekker Boys er misschien nog wel het dichtste bij. Het was aan de keeper van Sint-Joos te danken dat de 0 werden vastgehouden. De toersploeg kost er zelf niet veel tegenover stellen. Maar achteraf waren de meeste mensen erover eens dat een gelijk spel de enige juiste uitslag was. Ja, we worden een beetje gehaald van een aantal spelers niet erbij. Maar goed, elke ploeg heeft dat. Hè. Kijk, de hoop natuurlijk in het begin van het seizoen dat ze met de beste 11 kunnen starten. En dan, ja goed, de beste paar spelers. En we hebben een paar jeugdspelers die hebben het vandaag die heel goed opgevangen van je. Ook qua inzet, qua werklust hebben die het heel goed opgevangen. Dus dat mogen we blij met zijn, denk ik. Dus als dan begint met de eerste wedstrijd met een gelijk spel, dat is niet verloren, qua goal hebben ze geen tegen gehad. Dus dat is dan, dan moeten we met de volgende wedstrijd her. En als we dan volgende wedstrijd met meer man erbij, met onze basis zelf erbij, dan proberen we dan het beste ervan te maken.